Traject voor het aanstellen van een opvolger voor korpschef Ruben Kensen is al ingezet, bevestigde justitieminister Kenneth Amoxie eerder deze week. De bewindsman stelt dat er reeds adviezen zijn uitgebracht door een commissie die in het leven is geroepen door het staatshoofd. Kijk, de regering, tenminste de president en de vicepresident, er is in de tijd een bepaald traject uitgezet en ook al ingevuld met betrekking tot het aanstellen van hoofden bij verschillende diensten. Bij de brandweer, bij de defensie hebben we dat gezien, bij de douane. Er is inderdaad een traject ingezet om dat in te vullen. En er is in de tijd, niet zo lang terug, een commissie benoemd en aangesteld door de president om ons te adviseren hierover. Er is gisteren nog daarover gesproken met deze commissie. En vanuit het diensthandvest is het bevoegd gezag aangewezen die uiteindelijk een besluit daarover zal moeten nemen. Amoxie zegt verder nu instructies af te wachten van de president over de invulling van de functie. Eerder gaf de korpschef in gesprek met de nieuwsdienst aan binnenkort met pensioen te zullen gaan.